lustigheid is alleen eigenlijk zo dat we ons spullen moeten zien, maar ja. Oh, een beetje gemoeid is. Goeiedag allemaal, Tribunal! En dat die een truit heeft, wil je graag heen op de Met gebracht of met geveranderd heb je natuurlijk ook een paar prinselijke waar die ik ga eventjes wel laten halen nu voor de lui die in het tribunaal aanwezig zien op deze traditionele opening van de dinsdagavond van de vastelavond. Geen horen aandacht voor dat prinselijke waar van zien en ook genoeg lustigheid. Stadsprins Sharon de Eerste. Vastelavond vier het volk van de tribunaal. Goedemiddag en goedemiddag. Wie gaat het met u? Heb je al zin erin? Heb je al zin erin? We gaan hem even stoppen vandaag. Voor de laatste keer. En dan zit dat erop. En dan gaan we nog niet. Daar gaan we nog niet aan denken. Dames en heren, amuseer u vandaag. Geniet van elkaar. Hou elkaar leef. Lang leven Maastricht. En lang leven de Maastrichter vastelavond. Even de piep. Even de piep. Even de piep. En ook dat we hebben goed lang leven laten
En lang leven Stadsprins Jerome de Eerste. Hiep, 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 hiep. En wat kunnen we daar aan spelen? Dat betekent ongeveer, ik weet niet wie lang, maar ettelijke minuten zo staan. Voor mij hoeven niet, dan begon even mijn slechts spelen. Dat gemet, kom je nog wel een top van u. Zeker, ja, zeker. Zo, wees de knop.
Thank you.